We hebben nu een economie die ontzettend lineair is. Hè? We pakken iets, we maken er wat van en we vernietigen het daarna. En dat kost ongelooflijk veel grondstoffen. Maar het vernietigt ook eigenlijk heel veel omdat we die grondstoffen nodig hebben. Voor voedsel, voor energie, eigenlijk voor alles wat wij willen en consumeren. Dat betekent dus dat er uiteindelijk een einde is aan wat je kan doen op die manier. Als ik dan kijk naar de natuur, ja, dan is dat eigenlijk een hele andere manier. Hè? Die natuur is een en al diversiteit en overvloed. En er is helemaal geen schaarste in de natuur. En dan denk ik van, waarom kunnen wij eigenlijk niet zo'n soort systeem maken dat we daarvan kunnen leren en dat we eigenlijk onze economie plaatsen in die hoe de natuur functioneert. Dan kan je zeggen van, goh, ja, is dat nou erg? Ik bedoel, een soortje meer of minder, dat maakt toch allemaal niet zo heel veel uit. Maar we maken daarmee eigenlijk veel meer kapot dan we denken. Want wij zijn eigenlijk als mensensoort ook heel erg afhankelijk van alles wat die natuur ons biedt. Schoon water, een schone bodem, schone lucht. We produceren ons voedsel, onze kleding, de grondstoffen voor onze kleding. We halen allerlei grondstoffen uit die natuur. De medicijnen uit onze planten, het voedsel voor ons vee en alles. Nou, dat betekent dus dat wij in feite, als wij die biodiversiteit vernietigen, in feite onze eigen basis aan het vernietigen zijn. Dus dat is heel erg droevig. En waarom doen we dat? Omdat we de efficiëntieverhoging willen. Tegen zo laag mogelijke kosten, zo veel mogelijk produceren. Met heel veel input van kunstmest, bestrijdingsmiddelen, etc. En in feite zien we dat we daar nu wel echt tegen grenzen aanlopen. Bij ons is nu toch echt wel het bewustzijn gekomen dat het anders moet. En dat het anders kan. En daarmee een volgende stap wordt gezet eigenlijk in de manier waarop wij denken over ons grondgebruik. En dat heb ik het niet alleen maar over agrarisch landschap, maar ik heb het eigenlijk ook over onze openbare ruimte bijvoorbeeld. Hè? Onze openbare ruimte waar we ook allerlei dingen gewoon weghalen omdat het in de weg staat of onderhoud kost. Wij ecologen kwamen natuurlijk, ja, wij krijgen de gegevens over die achteruitgang. En daar word je dan soms wel eens moedeloos van. Dat je denkt van, nou, in de laatste 30 jaar 75% van alle insecten weg of zo. En alle boerenlandvogels die toch tot 30% gedecimeerd zijn. Kom op, we kunnen toch niet alleen maar binnen onze wetenschap blijven zeggen dat het naar is. Om dit voor elkaar te krijgen heb je eigenlijk een plan nodig waarbij grondeigenaren gemotiveerd en beloond worden voor het doen van dingen die tot biodiversiteitsherstel leiden. We hebben een fantastisch droombeeld met z'n allen vastgesteld waar we naartoe willen. Dus die stip op de horizon is denk ik altijd cruciaal. En daar moet je ook aan vast blijven houden. Maar het verdienmodel, bijvoorbeeld voor boeren, is denk ik een hele belangrijke. We moeten natuurlijk toe naar een situatie waarin we niet meer sturen van Rijksoverheid naar alleen maar maximalisatie van productie, maar waarin we in feite ook waarde toekennen aan al die andere zaken die biodiversiteit ons eigenlijk levert. Als ik kijk naar die 17 goals, dan kan je bijna van vrijwel, nou, in een heleboel van die goals zeggen van ja, daar zit een ecologische poot in. Dat de ecologische wetenschap kan daar een bijdrage aan geven. Of je het nou hebt over het leven op aarde of in de zeeën of sanitatie of geen honger of geen armoede. Of, dat zijn allemaal aspecten die bij het beter maken en het werken met de natuur en het zorgen voor goed functionerende ecosystemen, dat je in feite zulke soort problemen al hebt opgelost. Dus ik vind ecologie echt, en dat meen ik serieus, de wetenschap van de 21ste eeuw.